Laten we maar gewoon even snel naar het nieuws gaan. En we hebben het maar gehad. Het nieuws zoals dat vanavond bekend werd gemaakt, dat helemaal niet doorgaat. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Wij kunnen op dit moment geen tocht uitschrijven. Het grootste gedeelte van de route is onvoldoende qua ijsdikte. Gemiddeld zit het zo rond de 10, 11 centimeter. Er zijn uitschieters van 15 centimeter, maar er zijn ook delen waar het nog maar 8, 9 centimeter dik is. Daarnaast is een deel van de route een zeer slechte ijskwaliteit. En tenslotte, de weersverwachtingen zoals die op dit moment zijn, brengen ons geen verbetering tot zondag. En zondag zal de dooi intreden. Gert Hiemstra, we keken op het 6 uur journaal naar jou. Ja. En toen gingen de weddenschappen al over tafel. Het gaat toch door. Want je was eigenlijk vrij optimistisch. Nou, wat ik heb proberen duidelijk te maken is dat eigenlijk zondag best nog wel een dag zou kunnen zijn waarop de tocht misschien verreden zou kunnen worden. Mits het ijs natuurlijk dik genoeg is. Ja, maar het ijs zou dik genoeg zijn als er maar genoeg vorst kwam. En daar was je eigenlijk vrij positief over. Ja, maar ik heb geen uitspraak gedaan over de dikte van het ijs. Want ik weet alleen maar wat van het weer en niet van hoe het ijs groeit afhankelijk van de weersomstandigheden. Maar dus ik heb me geconcentreerd op de omstandigheden voor het schaatsen zelf. En ja, hoe verder de ijsgroei zich ontwikkelt, ja, daar kan ik niks over zeggen. Want daar hebben we geen inzicht in. Ja. En ook, ja, Gerrit? Nee, maar het is ook heel erg afhankelijk van de lokale omstandigheden. Ja. Maar wij hoorden, want wij waren allemaal toch enigszins gedeprimeerd op onze redactie na deze persconferentie. En totdat onze redacteur zei, ik heb Gerrit Hiemstra gesproken en hij neemt vanavond een weerpluim mee. Ja. En dan zou het nog eens allemaal goed kunnen komen. Er gloort nog een zeker optimisme ergens aan de horizon. Kun je er iets over zeggen? Ja, er is na zo'n vorstperiode zoals deze, hij is trouwens nog steeds volop bezig. Hè? Dit is je weerpluim, hè? Dit is de laatste pluim. Dit is de laatste pluim van 10 uur vanavond. Ja? En je kunt zien dat het in ieder geval tot en met zondag flink blijft vriezen. Ja. Nu wat matige vorst en de komende nacht een strenge vorst. Dan gaat die zondag omhoog, omdat de wind naar het westen en noordwesten gaat draaien. Dat is eigenlijk de belangrijkste verandering die er gaat plaatsvinden. En dan komt er ook iets zachtere lucht onze kant op. En dat zie je, maar je ziet ook tegelijkertijd vanaf woensdag dat er ook weer wat van die groene lijntjes onder nul komen. Mm-hmm. Dus dat betekent dat er nog steeds kans is dat het weer gaat vriezen. Daar kun je veel meer daar op dit moment ook niet over zeggen, omdat het nog veel te ver weg is. Normaal gesproken maken we ons niet druk over die periode, over die dagen. Dat zien we allemaal wel. Ja. Maar nu wordt er natuurlijk met veel meer aandacht naar gekeken dan normaal. Ja. En dat kan ik me ook wel voorstellen. Dus de kans is nog niet verkeken. Nee, maar er kwamen berichten vanavond, dan kom ik even bij meneer Apotheker en bij meneer Kroes, dat de gemalen weer aan gaan staan aanstaande maandag. Dat betekent stroming in het water. Dan kun je de boel wel schudden, of niet? Ja, als dat gaat gebeuren. Maar er is goed overleg tussen het waterschapsbestuur en het Elfstedenbestuur. Dat hebben ze afgesproken. En ik neem aan dat ze ook zeker naar het weer zullen gaan kijken. En dat die gemalen alleen maar aangaan wanneer het echt heel noodzakelijk is. En ze zullen zeker dat niet doen om de zaak in de war te sturen. En kan de burgemeester ze hebben heel vroeg ook al gestopt. Hè? Dus dat was een fantastisch besluit, ruim een week geleden al. Dus die samenwerking en dat gezamenlijke belang. En dat kon ook, want maar wij lezen gewoon op de telex dat waarschijnlijk maandag die gemalen weer aangaan. Nou, die waterschappen die beschikken ook over dezelfde verwachtingen die net te zien waren. Ja. Die lange termijn verwachtingen, die pluimverwachtingen zoals het nu inmiddels het jargon is geworden. Die worden ook gebruikt voor beslissingen bij het waterbeheer. Dus het kan best zo zijn dat ze op dezelfde verwachtingen dezelfde conclusies hebben getrokken. En daarom ook al snel met malen zijn gestopt. Meneer Kroes, laten we eens proberen een beetje achter de schermen te komen. Want we zijn natuurlijk benieuwd wat er zo allemaal gebeurt. We hebben het allemaal gevolgd. Er ontstaat een koorts in het hele land. En men zegt in Friesland een stuk minder dan in de rest van het land op het moment dat het een beetje gaat vriezen. Sterker nog, als Gerrit zegt dat het binnenkort gaat vriezen, dan beginnen we al over een Elfstedentocht te praten. U heeft er 3 meegemaakt en één afgelast. Hè? Ja. Als ijsmeester. En wat gebeurt er nou? Hoeveel druk staat er nou eigenlijk op je als je daar met z'n allen bij elkaar aan zo'n grote tafel zit? Ja, iedereen praat dan over die druk die op je af... Maar ik heb dat nooit zo ervaren. Je wordt, als je druk is, dat allerlei mensen je bellen en constant berichten willen hebben, dan is die zeker. Maar ik heb nooit de druk ervaren en Wiebe Wieling heeft dat ook vandaag in een interview nog weer naar voren gebracht van nu moet het zo nodig. Je bent je als bestuur volledig bewust
van de verantwoordelijkheid die je neemt. En het ging net ook over van eventueel voorspelling van dat het ten aanzien van zondag nog wel zou uitgroeien. Nou, de beslissing wordt pas genomen op het moment dat er voldoende ijs ligt. Want afgelopen nacht, toen ik gisteravond naar bed ging, was het -2 en vanmorgen was het -3. Dus afgelopen nacht is er niks gebeurd. Ja. En de watertemperatuur is nog gewoon hoog. We gingen eigenlijk uit het voorjaar de winter in. En dat water, dat gaat dan van bovenaf, wordt het wel afgekoeld. Maar die hele massa daaronder heeft dan nog een veel hogere temperatuur. Zodra dat in beweging komt, en dat hebben we gezien bij de Luts, dan komt dat water van die hogere temperatuur komt naar boven. Komt langs de onderkant van het ijs en het slijt net zo hard weer af. Dus het is een totaliteit van maar ja, er gaat ervan uit dat iedereen datzelfde vindt. Maar ik kan me voorstellen dat er bijeenkomsten zijn geweest waarin een groot deel van de rayonhoofden vond het kan best doorgaan en misschien een minderheid niet. Wat is dan de rol van de voorzitter? Nee, de voorzitter, het gaat aan een team. De voorzitter leidt het team. En met de rayonhoofden en met de overige bestuursleden wordt een beslissing genomen. En het is niet zo dat de voorzitter zelfstandig daar een beslissing neemt. Maar goed, maar stel dat er een verdeelde stemming is. Hoe gaat dat dan verder? Is dat de zwakste schakel bepalend? Namelijk als één man zegt, bij mij is het te zwak, dan gaat het helemaal niet door? Nou, nee, ik kan als voorbeeld noemen hoe het in 1997 was. In 1997 gaven alle rayonhoofden aan van het kan doorgaan, behalve Sneek zei, bij ons is het niet dik genoeg. Ja. En toen zijn we met het rayonhoofd van Sneek om de tafel gaan zitten om te kijken hoe kunnen we een oplossing vinden om de tocht wel door te laten gaan. Het kan niet zo zijn dat één stad dat ophoudt. Nou, toen hebben we van tevoren besloten dat op de rondweg van Sneek, daar hebben 32 bussen daar staan wachten. Want als eventueel die groep van Sneek van Leeuwarden A zou komen, dan zouden ze bij de rondweg in een bus zetten. Die bussen zouden continu als een soort pendel om de stad heen rijden en ze zouden ze in de buurt van Elst weer op het ijs zetten. Om die toch door te laten gaan. Die schaatsers zouden dan in die bus gaan zitten? Die hadden dan in die bus gemoeten. We hadden ze zo lang mogelijk laten doorgaan. En op een bepaald moment zeg je van dit is de enige oplossing om het dan nog te gaan doen. Want dat ene knelpunt was niet zodanig dat we daar zeiden, dat kan de hele tocht. Maar je probeert dus dan niet de man van Sneek met een fles beerburger om te kletsen dat hij plots zegt, nou het kan misschien toch wel. Ja, maar je kunt het zo lang laten doorgaan tot het kan. En dat hebben we in 1985 hebben we dat ook gezien. Daar is die toch doorgegaan. En ik heb op de zwetten gestaan. En we hadden contact met het rayonhoofd in Sneek. En Sneek belde van hoeveel komen er nog? Hoeveel kan je nog hebben? Nou, toen zeiden wij op een bepaald moment van de laatste is nu weggegaan. Ja. En op het moment, als het niet meer gekund had, hadden wij de deuren dicht gedaan. En dan hebben we gezegd, sorry, het is gesloten. Meneer Apotheker, dat gewest waar u de burgemeester bent, daar is het ijs wat minder. Is er met u gesproken om te kijken of één of twee plaatsen afvallen om een andere alternatieve route te maken om die Elfstedentocht wel door te laten gaan? Nou ja, we hebben dus het voorbeeld gehad, en daar is ook aan gewerkt. De alternatieve route tussen Woudsend en Stavoren. Ja. Om wel even snel naar Sloten te gaan en dan weer terug. En dan niet over dat Slotermeer helemaal te hoeven, zodat toch de steden werden aangedaan, maar via een alternatieve route naar Stavoren zou worden geschaatst. En die heb ik dus vanochtend in wording zien komen, omdat daar de landmacht en talloze vrijwilligers mee bezig waren. En dat vind ik wel enerzijds organisatiekracht, ook dat we snel mensen bij elkaar kunnen halen. Er zijn honderden sneeuwschuivers van Stavoren naar Woudsend gegaan om die soldaten maar aan de gang te krijgen. Dus je kunt veel. Maar zou dat niet heel raar geweest zijn als dus nu een tocht was gehouden die niet helemaal klopt? Laten we zeggen. Nou, essentieel is dat je die 11 steden haalt. Maar goed, en dat er dan over 2 weken het ijs zo goed zou zijn dat je de echte Elfstedentocht zou kunnen rijden. Maar dit zou dan zeker als een echte Elfstedentocht gegolden hebben. Want dat staat ook in alle draaiboeken. Dit is een alternatieve alle steden worden aangedaan, alleen via een andere reisroute. Als je 11 maar aandoet, dan is het een volwaardige Elfstedentocht. En wij hebben ook als burgemeesters nog bij elkaar gezeten in afwachting van wat de voorzitter zou zeggen. En wij hebben ons regionaal draaiboek nog helemaal doorgenomen tussen 5:30 en 7 uur. En ja, dat was natuurlijk toch een teleurstelling. Want u was toch een beetje verbaasd? Nou, wij hadden ook rekening gehouden, en dat was ook wel bij menigeen de verwachting, dat het bestuur zou zeggen, wij gaan nog even echt letterlijk een nacht erover slapen. Ja. We gaan nog feitelijk misschien nog wel twee nachten afwachten. Ja. Alleen dan zou het dan vrijdagochtend geweest zijn en dan kom je toch in de knel. En dan zou het dus zondag de meest geschikte dag geweest zijn. En daar was je in de knel gekomen dat wij als bestuurders en hulpdiensten met onze regionale draaiboeken eigenlijk echt 2 dagen, 48 uur moeten hebben om echt alles goed op de rails te met het oog op de veiligheid.
Ja. En omdat het dan ook gewoon om echt honderden mensen gaat. Herbert, wist jij het eigenlijk stiekem al? Nee, ik was vandaag, net als de schaatsers, bezig met het Nederlands kampioenschap. Dus ik wist van niks. Wat ik wel wist, is de geruchten over ijsdiktes. En volgens mij zeg je dan alleen maar, nou ja, als het geen 15 centimeter is, dan kan het niet doorgaan. Die conclusie had ik wel getrokken. De hoop had ik wel, maar ik had wel gedacht van nee. Meneer Kroes, weet u die uitspraak van u, hè? Het gaat door. Het Giron, ja. Ja, dat is gewoon Fries. Ja, dat is echt Fries, ja. Dat is echt een legendarische uitspraak geworden. We hebben op beeld een uitspraak dat het niet doorgaat en dat het wel doorgaat. Laten we even kijken, van u. Moet u het volgende meedelen. Gehoord alle rayonhoofden is het op dit moment niet verantwoord om een tocht uit te schrijven. Het spijt me verschrikkelijk. Dames en heren, welkom. Het giert on. Komende zaterdag 4 januari wordt de 15e Elfstedentocht verreden. Ja, wat hadden we dat graag gehoord natuurlijk, Guy de Hoorn. Maar dat is dan even niet zo. Dus is het nou eigenlijk nog mogelijk om te zeggen van het gaat door, maar niet met 16.000 schaatsers, maar met 12.000? Of met 8? Of doet dat er niet toe? Nee, dat doet er niet toe. Kijk, we hebben in 1985, toen was er eerst een Elfmerentocht. En het was, heel lastig om toen wat te organiseren. En toen zijn er 10.000 rijders over het ijs gegaan. En toen hebben we gekeken en toen zeiden we, nou, als er 10.000 overheen gaan, dan kunnen die 16.000 van een Elfstedentocht ook. En toen is, op grond van die ervaring, hebben wij de Elfstedentocht van 1985 door laten gaan. Ja. Maar dat was zo verschrikkelijk op het randje. Want het was dooi weer op die dag. En wat je ook ziet, dat was ten opzichte van nu, door al die beweging van die schaatsers over dat ijs komt er zoveel beweging van dat water onder, dat het ijs enorm afslijt. En we hebben de dag daarop gekeken van wat er nog van het ijs over was. Nou, het was echt bedroevend. Dus je schaatst tijdens zo'n dag centimeters van het ijs af? Je schaatst centimeters van het ijs af, met name met die temperatuur. En we hadden het geluk, want dat is ook kwaliteit ijs maakt zo'n verschil. Ja. We hebben nu ook perfect ijs. Dat zwarte ijs, dat kan heel veel hebben. Dat heeft een geweldige draagkracht, heeft een enorme elasticiteit. Maar als je dat sneeuwijs hebt, dat is bros. En we hebben ook gezien, er waren nog wakken, die waren open. En daar is die verse sneeuw in gevallen en dat is aangevroren. En dat was puur sneeuwijs. En daar sta je op en het heeft geen enkele draagkracht. Daarom zijn die rayonhoofden, die zijn er ook plop zo ineens doorheen gegaan.